Lieve mensen, we gaan verder met NE's boek 1, 381 en verder. NS is aan het vertellen hoe waar die vandaan komt enzovoort. Ze zijn op zoek gegaan naar Italië vanuit Troje. En hoe deed hij dat? Bis denis frugium conscandinavius aequor matre dea monstrante viam. Data fata secutus. Vix septem convulsundis euroque supersunt. Letterlijk conscendi, ik heb bestegen, van conscenderen, aan boord gaan of bestijgen of iets dergelijks. De aequor, dat is het leidend voorwerp erbij, dat was, dat hebben we eerder gezien, dat is het zeeoppervlak, de zee. En dat deed hij, de Frigium aequor, de Frigische zee, dus Frigie is de landstreek waar Troje in de buurt of in ligt. Dus de Frigische zee ben ik bestegen met... tweemaal, ik doe met, want dit is een ablativus, dus met tweemaal steeds 10, dus met 2 × 10 schepen. Nou, dat is een poëtische manier van zeggen dat je 20 schepen hebt gebruikt. En wat helemaal opvallend is, dat hij niet zegt, ik ben aan boord van de schepen gegaan, dus ik niet conscandinaves, maar ik ben aan boord van het zeeoppervlak gegaan, of ik heb het zeeoppervlak bestegen. Dat is een beetje een rare uitdrukking, met schepen, maar normaal gesproken bestijg je of ga je aan boord van de schepen. Op zee, maar dat is dus een beetje een soort van andere constructie. Een beetje een metonymische manier van zeggen, hè? De zee bestijgen, of het ware, de zee opgaan, als het ware. Matre dea monstrante viam, dus een ablativus absolutus, met een ppa erin, en matre dea is dan zelfs aan het naamwoord daarbij. Terwijl mijn moeder, de godin, de weg toonde, monstrare, tonen. Dat is wel opvallend, want hij staat tegenover zijn moeder, terwijl hij dat niet weet. Dus in zoiets kan je zeggen dat is een soort van dramatische ironie weer, want hij laat merken hier door zijn woorden dat hij niet, dat hij iets niet weet. Dat noem je dramatische ironie, terwijl wij dat wel weten. Maar je kunt ook eventueel zeggen, ja, hoezo wees zijn moeder de weg? Nou ja, die heeft een heel klein beetje geholpen vlak aan het eind van de Trojaanse oorlog van, je moet wegwezen, et cetera. Maar niet echt letterlijk de weg gewezen. Wie wijst er wel de weg? Nou, dat is geen persoon, dat is een ster of een planeet. En ze voeren met behulp van de sterren en de planeten, vonden ze hun weg in die tijd. Er zat nog geen GPS of zo. En dus dan kunnen we hieruit gaan dat het de planeet Venus betreft. Die werd door de Romeinen ook al zo genoemd. Of dat door de Grieken en de Trojanen of zo ook al het geval was, dat doet er eigenlijk niet toe. Want het is het publiek is Romeins waar we het hier over hebben. Virgilius' eigen lezers, die lezen dit en die snappen dan de grap eigenlijk wel. Dus dat is de andere oplossing die we kunnen lezen. Data fata secutus. Secutus is het PPP van sequi, volgen. Dus hier is iets als gevolgd hebben. Het is een deponent. Dus dan zeg je niet gevolgd zijnde of gewoon gevolgd. Maar dan zeg je gevolgd hebbend. Maar een PPP van een deponent kan je ook als een soort PPA opvatten juist weer. Dat is altijd een specifieke categorie woorden. PPP van deponentia. Dus volgend krijg je dan. Volgend de... letterlijk data, de gegeven, en dit is een voltooideelwoord van PPP, dus van daden geven. Dus de gegeven, fata. En fata is hier niet het fatum als in het lot, of fata, daar meer fata van, maar het is een uitspraak. Het is namelijk, bestaat ook namelijk een werkwoord waar het fatum eigenlijk vandaan komt, dat is fari. En dat betekent gewoon iets als zeggen, uiten, geluid maken, spreken ofzo. Het fatum is dan dus het gezegde, de uitspraak, datgene wat gezegd is. En dat is het orakel. En hoe dat dan uiteindelijk fatum een lot gaat betekenen, is natuurlijk dat soort van een schikgodin of een orakel of een god of een whatever, heeft bepaald wat er gaat gebeuren. Dus via de orakels horen de mensen dat en dan weten ze, oh dat is mijn fatum, dat is mijn orakel, of mijn lot, wat, hè, dat is mijn toekomst. Maar oorspronkelijk betekent dus eigenlijk het orakeluitspraak. Dus de gegeven orakeluitspraken volgen. Het belangrijkste daarvan is eigenlijk niet zozeer echt een orakel, als wel ten eerste de waarschuwing die Aeneas in zijn droom had van Hector, zijn overleden, neef natuurlijk, die zei van Aeneas, je moet wegwezen en neem alles, alle penaten en je vader en je kind en je vrienden, neem die mee uit Troje en vlucht, want het is te laat. En onderweg heeft hij inderdaad ook nog een aantal orakels gehad van goden en ook bijvoorbeeld zijn overleden vader die hem dan waarschuwt. Dus dat moet je eigenlijk, ik denk, als volgt opvatten, of zodanig opvatten.
Fix septem kan voel zijn die roken supersonisch. Nauwelijks zijn er 7 over. Niet nauwelijks 7, maar 7 met moeite. 7 met, zijn er met moeite daarvan. Of zeg maar, nog maar net zijn er daarvan 7 over. Van die schepen dus. Kon voel zij, kon verder is uiteentrekken. Dus hier uiteengetrokken. PPP weer. Door de undies. Meervoud van unda. Ablatief is meervoud. Door de golven. En door de uirus. De uirus is de zuidoostenwind. Dat is een benaming voor die storm. Die toen huis heeft gehouden, waardoor ze nu in Italië niet aangekomen zijn, maar in Afrika dus wel. Als je gaat scanderen, vic septem convulsundis euroque supers, want allemaal lange lettergrepen en natuurlijk een elisie hier zo, die nog eens een keer wat extra nadruk aan deze nare gebeurtenis verlenen. Ipse ignotus egens libiae deserta peragro, europat quasia pulsus. Zelf. Ja, onbekend, of misschien beter onwetend. En egens, van egeren, is nood hebben, noodlijden. Dus noodlijdend, als het ware. Per agrare, zwerven door. Zwerf ik door de deserta, is de, ja, desertus is een bijvoeglijk naam, wat betekent verlaten. Dat is eigenlijk een PPP van het woord deserere, verlaten. Maar hier zelfstandig gebruikt. Dus de verlaten dingen of de verlaten landstreken. Libiae, van Libië. Pulsus, verdreven. Hè? Dat is van pedderen, verdrijven. Of afstoten, dus weggestoten of weggedreven, verdreven. Uit wat dan? Dus met een ablativus hier zonder voorzetsel. Dat is poëtisch taalgebruik. Uit Europa, lange A, adque Asia, lange A. Al deze A wordt natuurlijk ingeslikt, maar toch... uit Europa en Azië verdreven, of van Europa en Azië verdreven. Azië, in zin van de Romeinse provincie Azië, dat is Klein-Azië, dat is waar Turkije, waar, hoe heet het, Troje in ligt. En Europa is uit Italië, waar hij naartoe wil. Even belangrijk om wat dingen op te merken hierover. Zelf niet onbekend, maar meer zoiets als onwetend. Hij is niet onbekend, iedereen kent hem, maar hij weet zelf niet waar hij is. Dat is een andere betekenis van dat ignotus. En dan hier een asinetonnetje, egens eraan vast te plakken, die echt dat egens uitlicht van, ik heb heel erg nood. Deze woorden die zijn ook echt in contrast met dingen daarvoor. Ignotus is tegenovergesteld natuurlijk van notus, ook al betekent dat in ons idee wat is wel bekend. Maar dat stond ongeveer hier zo. Even kijken. Hier natuurlijk, hè, bekend. Nu is juist ignotus in de zin van onwetend. En egens is eigenlijk juist heel erg in contrast met... egens ook wel mee eigenlijk, maar Libiae, egens contrasten mee met klasse en bis denis. Hij had eerst heel veel schepen, had een vloot, et cetera. Maar nu heeft hij eigenlijk niets meer. Zo voelt het een beetje, hij heeft natuurlijk wel 7 schepen over, maar goed, hij heeft problemen. En Libiae deserta, dat is dan weer het contrast met hiernaast staat Europa en Azië. Dat zijn de beschaafde landen, de beschaafde wereld. Hij is nu in de verlaten woestijn, als het ware, zo voelt hij zich een beetje. Dit is allemaal een beetje het climax van zijn klacht. Hè. En hij klaagt hier eigenlijk over zijn lot. Terwijl hij juist zo pius was, weet je nog, dat hebben we hiervoor besproken. En daar moet ik even een stukje over, iets over zeggen tot slot. Want Virgilius is onbekend dat hij filosofie gestudeerd heeft. Met name de Stoa, het Stoïcisme, de Stoïcijnleer. Die verwerkte hij ook vrij veel in zijn poëzie. Daarom verwacht je een beetje dat bijvoorbeeld de held van de Eneas, nogal een Stoïcijn zou zijn. Dat hij zich... zijn lot zou accepteren, doet hij later ook wel, als hij echt weg moet, hè, als hij Mercurius komt en zegt van, joh, je mag hier niet blijven hier in Carthago, je moet echt naar Italië, nou dan accepteert hij zijn lot en gaat hij dat doen. Maar nu zie je wel dat hij het niet echt accepteert, althans hij vindt het niet fijn inzien van, hij legt zich er niet zomaar bij neer, hij klaagt erover, hij heeft er wel emoties bij, hij vindt het nog steeds niet leuk. Dus hij is niet een echte Stoïcijnse wijze, zou je kunnen zeggen, maar... hij is nog een beetje onderweg om daar echt Stoïcijn te worden. Dat noem je een proficiens. Dus dat is wel interessant om even
daarover op te merken. Nou, in het volgende filmpje onderbreekt Venus hem dan en spreekt hem moed in en geeft hem wat raad. Maar dat dus in het volgende stukje. Tot dan.